Als je vanuit de ruimte naar de wereld zou kijken, dan zou je Zuid-Afrika meteen herkennen aan de muren en de hekken. Geen land ter wereld heeft zoveel barrières als dit verdeelde land van zwart en wit, arm en rijk, van beest en mens. So somebody jumped the fence? The giraffe from Lidhoed, Yeah. and the giraffe is reptiles. We're fighting each other. So like a neighborhood fight? Yes. It happens in the best of neighborhoods. Yes. And you guys live inside the reserve as well? Or do you, Now at the end of the day, where do you go? we go to the village. How far is that? It's almost 20 kilos. 20 k's. 20 k's out. Yeah. But why don't you stay in Hoedspruit then? Rich people, they don't want to mix. You see? They don't want to mix. Yeah. Because at the end, if you are poor, you'll end up stealing something inside. So it's better you stay in the rural. The white Problem is money. The white. They don't like us. Sometimes it feels to me like apartheid is still here. Hoi. We zijn in Zuid-Afrika op het spiksplinternieuwe vliegveld van Hoedspruit. Het ligt tegen het Krugerpark aan. En is maar met één doel gebouwd. Dat zijn toeristen uit Europa, uit de Verenigde Staten, die hier op safari willen komen. 5 sterren, premium. En ik ben benieuwd wat ze vooral dat geld hier krijgen in Hoedspruit. In de private wildparken aan de rand van het Krugerpark kunnen toeristen zich wanen in de Hof van Ede. Wie bereid is ervoor te betalen, kan hier de wereld zien zoals die ooit is geschapen. Wilde dieren en ongerepte natuur zijn big business geworden in Afrika en hebben het landschap ingrijpend veranderd. Dit waren vroeger allemaal veeboerderijen, waar de koeien en het personeel moesten wijken voor wilde dieren en hoge hekken. We zijn nu al zeker een uur aan het rijden en een hele uur lang zie ik links en rechts van de weg alleen maar hekken. Soms 1, 2, 3 rijen dik. Dus dat betekent dat hier links en rechts allemaal private wildparken liggen waar toeristen kunnen komen om naar de beesten te kijken of ze zelfs te schieten. Maar voor de rest is er hier geen mens te bekennen. Als er iemand de waarde van wilde dieren op dit land heeft ontdekt, dan is het wel de voormalige veeboer Piet Warren. Goed beveiligd. Good morning. Hoe gaan dit? Nee, baie goed zelf. Gaan ons Afrikaans of Engels praten? Nee, jullie Afrikaans is te moeilijk voor mij. Ja, okay, we can speak English. Let's go in. You see? Thank you for having us. Oh. Did you shoot all of these? Yes, nearly most of them. Really? Yes. Are you not freaked out by them looking down on you? No. I mean, no, it's- because I ate them. You ate them? Yeah, I ate them. Yeah, so I'm the boss. What the hell with them? Yeah.
And this one, Pete. Yeah. Yeah. The giraffe is sweet, no? It's a What? sweet animal. Yeah, it's a very cute animal. Very cute, yeah. He was breaking down all the relay of our cell phones on the electrical fence. So we had to shoot him. But weren't giraffes here before the cell phone? I suspect so, but he just became aggressive against that long stainless steel post and he started breaking them. We sold the meat for 28 rand a kilo. So what was it, Brachi? 16,000 and a couple of rand we got for them. Yeah, yeah. Now, if something has no value, Bram, if it has no value in Africa, it's dead. Listen to me. As hy geen waarde het nie, Ja. is hy dood. Oké. Dus nou heeft hij waarde voor jou. Waarde vir my. En Ek is die grondeienaar. Hy eet my boom, hy drink my water, and one day he has to pay. The white people, all these white farms, between here and Hoedspruit, you did not see one cow today. no, There aren't any. all empty land almost. Hoedspruit has less than 2,000 cattle left from the 65,000. Why? It's not economical. So what did they do? They just sold them They sold them and then? sold the farm to a wealthy guy who made it wild, and now he charges Dutch people a fortune to come and look at the giraffe. When did you move into game? And somebody came and said, do you have a sable? I said, yes. He said, I have an American here who would like to shoot a sable trophy bull. I said, what are you talking about? He said, I will pay you 5 times. That's 8. 5 by 8 is 40,000 rand to shoot that sable bull. Ach nee. Huh? You're not serious? I am. And then I started collecting. Then he Then said, it clicked like the real money is not into cattle, it's in game. So a cow can never make you that money. never, never. So this is Sable. Yes, sable antelopes. Did he grew up here? He was born on this farm and grew up here, yes. So he basically grew up in a zoo. Basically grew up in, yeah, tentatively, yeah. So if you want to hunt this, then you can call you. What happens is the PH, What's the pH? professional hunter, Oh, he books in America and he books in Europe and he gets people to want to hunt. That bloke says, I want a sable bull which is Roland Ward. Then he will phone me. I'm looking for a bull longer than 43 inches. Have you got? I said, yes. so the sable we're seeing here grows up here to be shot. It was What's wrong with the Kentucky chicken? What do Have you you got a problem? They farm 10,000 chickens in a little place like this, and when they're 6 weeks old, they're all slaughtered, and into Kentucky they go. And everybody's happy. So do you feel that this sable has a meaningful life? Well, if it wasn't for the hunters' demand, he would have never been born. He wouldn't be here. Where would he be? He wouldn't have been born. Why would you worry about him? There were only 400 left. Nobody worried about them. We just ate them. Okay. Now we've created them, and they've got value. We've got 600, 6,000. So we create them so that we can kill them. We can kill them. Just like the chickens, yeah. We create them so they're chickens. It's a commodity. De wilde dieren zijn hier dus een product geworden.
Net als de natuur in de omstreken van toeristenwalhalla Hoedspruit. Een ware goudmijn. En dat zie je. Het voelt je net als open dag. Een woud aan borden biedt hier super deluxe accommodatie aan. Te midden van de wildparken, tussen de olifanten, de leeuwen. Een stukje Afrika te koop. Voor iedereen die het kan betalen. En waar goed geld te verdienen is, daar vind je al gauw Nederlanders. We gaan langs bij een vakantiepark aan de rand van Hoedspruit. Dat wordt ontwikkeld door een Nederlandse ondernemer. We zijn nu op Zandspruit Bush & Arrow Estate. En daar ontwikkelen wij 200 vakantiewoningen. Je ziet hier dus in de bush de huizen liggen, helemaal verscholen in het groen. Ja, uiteindelijk heb je 1000 hectare en dat is een natuurgebied. En, 1000 hectare, maar dat is een ongelooflijk groot gebied. ja, dat is 10 vierkante kilometer geloof ik, hè? Ja, we hebben dus alle wild. Je kan hier dus fietsen, wandelen, paardrijden vanuit de manege. Zonder dat je bang hoeft te zijn om aangevallen te worden door een leeuw of een olifant. En wat was dit voordat u het overkocht hier? Het was een stuk grond wat eigenaar was van een boer die er wat koeien in had lopen. En voor de rest had hij wat wild lopen waar hij in het weekend met vrienden ging jagen. Mooi huis. Nou, klim maar op het terras. Eens even kijken. Zo. Het is cliché Afrika, moet ik zeggen. Is dat ook de bedoeling? Nee, eigenlijk niet. Ja dan? Een ander soort lifestyle wat voor Europese begrippen zeer betaalbaar is. Toch zullen heel veel Nederlanders ook een ander idee hebben bij Zuid-Afrika. Misschien een beetje door mijn werk. Wat doet u vaak het verslag van rellen en onrust, omdat er geen toiletten zijn, omdat er elektriciteit is, omdat er geen huizen zijn. Nou, dat klopt ook wel. Je hebt in Zuid-Afrika natuurlijk wel een veel grotere groep die op of onder de armoedegrens leeft. Dat is zo. Ik denk ook dat dat deels voortkomt vanuit een niet functionerende overheid. Dat denk ik zeker. En dat zit ook een beetje in hun cultuur. Wat bedoelt u daarmee? Nou, cultuur is heel egoïstisch. En het woord mag je in Nederland niet noemen, maar je mag het hier wel zeggen. Wat rijkere zwarte Zuid-Afrikaan hebt en zijn buurman crepeert, zal hem niet helpen. Maar Terwijl wij in Nederland lopen te collecteren voor die buurman. Maar het is natuurlijk ook witte mannen die hier 4 eeuwen geleden aankwamen. En dat waren ook Nederlanders. Daar is ook wel een hoop ellende mee begonnen, toch? De Van Riembeek is 400 jaar geleden. Maar de voortrekkers en de boer is nog maar een goede 100 jaar geleden. Het is grappig dat u Jan van Riembeek noemt. Ja? Want die kwam naar Zuid-Afrika met de opdracht van de VOC om een fort en de tuin te maken. Ja. Bevoorrading van de schepen. Dat doet u ook. Wat doe ik? Dat doet u hier ook. Een tuin maken? Ja. Ja, ik maak een tuin, ja. Maar hoe denkt u dan dat de Zuid-Afrikanen die in de townships wonen naar u kijken? Dat weet ik niet. Maar het brengt wel tijdens de bouw werkgelegenheid en ook later als het klaar is werkgelegenheid. Come guys, pick something over those holes please. Otherwise you fall in. And you start crying. Ja. And then 2 more, eh? 2 more. This guy, proud to serve. It's on his jacket. We volgen een van de werknemers die werken in het vakantiepark op weg naar huis.
Terwijl aan het einde van de dag de restaurants in het centrum vol zitten met toeristen, moet hij doorlopen tot aan de rand van Hoedspruit. De grottenwijk hier die heet Plastic View. Dus hier wonen alle schoonmakers, tuinmannen, reparateurs die overdag aan het werk zijn in die privéparken, in die bungalows. En dan hier s'avonds komen overnachten. Je ziet eigenlijk dat er voor hun helemaal geen plaats is gemaakt in Hoedspruit. Ze zijn helemaal aan de rand van de stad gedrukt, hier tegen het treinspoor aan. Het past maar net. Why can you not stay in Zandspruit? Because they've got lots of houses there. It's a big problem. Why? Problem is not a room. There's no room. Yeah, there is not a room. No. People stay here. Yeah, I stay here. Right? Yeah. Yeah, I stay here. How are you? Are you alright? How far is home? Too far. Too far? How far? How many hours? 1 hour. 1 hour travel. Okay. Thanks. Wat je hier in feite ziet is dus de achterdeur van de wildparken. Aan de voordeur, als je aan de voordeur binnenkomt als toerist, hoef je dit allemaal niet te zien. Dit is de achterdeur. There wasn't stay with the white people. Really? Yeah. They don't want us. And there is more place we can stay. Can I ask you something? Have you ever went to see the Big Five in Kruger Park or any of the reserves, like the elephant, rhino? Do you ever go to look like a tourist? We don't have a man. Intussen ontvangt Gerrit-Jan van der Grijn 2 nieuwe kopers. Ze zijn speciaal komen overvliegen uit Nederland. Nou, daar zijn we. Oh. Ik ben gewoon een beetje stil van. Nog even door het raam. Ja, we gaan even door het raam. Hè? Door het raam. Keukenraam heen. Door het keukenraam. Nou, de patio. Open haard. Ah, Ja, dit is echt fantastisch. Ja. super gaaf. Ja. En? Tevreden? Ja, super cool. Ja? Ja, dat is echt. Als je de auto uitstapt, dan heb je echt wel, wow, dit is echt heel gaaf. Ja? Ja. Nog een beetje onwerkelijk hoor. Ja? Dat dit jullie huis wordt? Ja. Ja. En mag ik vragen hoe jullie op het idee kwamen om in Zuid-Afrika hier een Hoedspruit te gaan kopen? Ja, het was niet eens echt een heel overwogen plan. Nee, we zagen een kans en waren gewoon verliefd op deze plek geworden. De plek waar je wil, een tweede huis wil, ja, dan moet je eigenlijk wel gewoon thuis voelen. Mooi. En als gastenslaapkamer is het gewoon nog een mooie ruime kamer. Zeker. En wat leuk is dat je eigenlijk zonder dat je extra vierkante meters in het huis hebt gestopt, Ja. toch nog een extra badkamer hebt extra badkamer, gecreëerd. Ja. Heb je een beetje in het land verdiept ook wel? Jawel, ja. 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 Zeker. Ja. En nooit tegen elkaar gezegd, zullen we dat echt doen? Moeten we dat doen? Oh jawel, oh jawel. Ja, zeker. Zeker. Ja? En waar zit dan de twijfel? Ja, het is toch wel een enorme stap. Mhm. Maar ja, je weet gewoon, je moet gewoon je hart volgen. Ja, je hoeft te smile nou, hè? In de bush rondom Hoedspruit voelt het paradijs heel dichtbij. Welkom thuis. Proost, dan. Proost. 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 Maar ieder paradijs bestaat altijd bij de gratie van grenzen en degenen die er niet in mogen.
Intussen heeft Pete Warren nachtelijk bezoek gehad op zijn zwaar bewaakte boerderij. Rottend lijk. Hij neemt ons mee naar de plaatsdelict. Vliegen. Yo. When was he shot? 14 days ago, yeah. Poachers came in at the night. There at the top, there's a very rocky area. They take plastics, 15 millimeter plastic. They cut it open in length and they put it across the electric fence. So they took the horn, obviously. They took the horn, yeah. So how did they get it off? They just chop it. They chop it Just chop it. They just chop the whole nozzle off, yeah, nasal, yeah, with an axe. with an axe, yeah. How many of these rhinos do you have? I have 132, 3, minus the 3 that they've shot in the last week or 2 weeks. So that's the story. How do you feel about this? It's just like that sable. It's part of this world. It's part of this life. You see this rhino here? That's a young bull. So I'm grooming him to be hunted. The one looking at you, Yeah, that with a long horn, yeah. I have a hunter who wants a 22-inch bull. So there's a hunter that wants to shoot this rhino. I mean, what's the difference? You know? What? The amount of money he pays for it. Yeah, but then it's just about the money for you. But what about... Who's the- Isn't the who's the- anti-poaching about Yeah, but- the animal, protecting the animal's life? Or is it about that the right guy gets the money? What do you think this ground costs? What do you think this vehicle costs? What do you think this food costs that we're going to put out this afternoon? If you don't make money somewhere out of something, if you don't take cattle money and pay for the rhinos, they can't stay. But Pete, there is, in South Africa alone, there is 400 NGOs who are trying to protect the rhino. And Like, then you it's just sell a- it to be It's hunted. a matter of money. It's got nothing to do with NGOs. NGOs are just a heap of shit. So it has nothing to do with the animal. Nothing, because it's a free ride. If you have a rhino emblem and you're collecting for rhinos, people give you money. So what? So who cares about the animal here? Nobody. Only me, who has a vested interest, a financial vested interest. I'm the only poople who cares. Who has the balls to keep on. Even if they kill them, I keep on. Als ik zo naar Piet luister, moet ik denken aan een Zuid-Afrikaanse kennis die me ooit zei: als een witte man een neushoorn schiet, noemen we hem een jager. En als een zwarte man het doet, is het een stroper. Rondom Hoedspruit worden alle parken bewaakt door hoge hekken en een zwaar bewapend particulier bewakingsbedrijf dat dieven en stropers op afstand moet houden. Ik mag mee op de trainingsdag van nieuwe recruten. Spoor is heading south-southeast. Bravo Lima, Bravo Lima, Bravo Lima. Come in for Tango 1. Tango 1. Ja. Het is toch een beetje verstoppertje spelen voor volwassenen, hè? If you would get yourself a rhino, you kill him and you get the horn, how much money can you make in this country? There's a big, large amounts of money involved. What are we talking about? We're talking about millions of rands. We're talking about thousands of dollars in US dollars, if you can put it in that way. So if you get a horn, can you buy yourself a house here? You can buy yourself a house, you can buy yourself a car.
I mean, there's a lot of South Africans that cannot. And there's a lot of people living in townships around. 100%. There's a lot of unemployment rates. We understand that most of the poaching, especially the rhino poaching, it is done by the Chinese, in which people who are from foreign countries, they've got the amount of money. They've got the money, and then they ask local people for them it's cheap labor. Yeah. I get a little bit uncomfortable sometimes when I come to this area because I see huge swaths of land, and then I see all these fences, and then I see European or white tourists inside, and then I see black South Africans living in townships where they have nothing outside. That's not a pretty picture, is it? It's not very romantic. I come from the townships, Yeah. so I understand how that life is like. What I understand what's happening is with the game reserves and the local is, if I've got the money, I've got access to the reserve. If I don't have the money, I don't have access to the reserve legally. And if I've got the money, I can able to say to go to a landowner and say, okay, cool, let me give you this amount of money, I want an impala or I want a buffalo. Yeah. That's one of the facts that's there, and also history. The black man was taken off from all these resources. Chased off the land. He was taken away, and they put fence to keep him away from getting involved here. In which I personally think that he should have been involved and he should have been given or understood what was happening. We could be in a better place by now. But now it's not really working well for everyone. Then take your fences down. No, they actually not. Yeah, they can, I guess. Die Nederlanders die hier in het oosten van Zuid-Afrika land komen kopen en ontwikkelen, die komen natuurlijk terecht te midden van een heel fel debat over land. Omdat in de afgelopen eeuw, onder apartheid en daarvoor kolonialisme, meer dan 3,5 miljoen zwarte Zuid-Afrikanen van hun land verdreven zijn. En die willen dat terug en leggen claims op het land waar ze ooit woonden. En ik ben dus wel benieuwd of er hier rondom Hoedspruit ook dat soort claims op het land liggen. Morning. How are you? So I hear all the people here were once driven from the land. Were once driven from there. They were residing there. I'm a grandchild from there. Do you know the story from your family? Yeah, I know from there. Those whites, when they came, they saw that that land is fertile, and then they moved them away, and then they said they must come this side. They just pushed them off? They just pushed them off. And do you know if has this also happened around Hoedspruit? It happens around Hoedspruit until to that mountain. They were residing all over that side. Oh, really? Even the rivers. So your family is from there? It's from there, my family. My parents were originally dispossessed. Part of those that have been taken by trucks to other When did areas. this happen? It's around from 65 to 69. And they were all taken on trucks, and then you came to live here? Yes. Far away from Hoedspruit? Yes. And how do you feel about that now, so many years later? No, obviously we feel hurt about this. Yeah. Because when they tell us how they were forcefully removed, it was painful. Because most of them, like my parents, they left the graves of their parents. They're still there? They're still there. I've got a grave of my grandfather. On one of those? On one of those farms. Thank you. But it's not only farms, because what I see, I don't see any farms. I see game parks. I see animals, tourists coming there. So it doesn't look like farm to me. No,
remember, after they were forcefully removed, and then they developed those places. They're using them now as game lodges. They're making money out of our land. I'm looking for a very specific place. It's what they call Zandspruit now. So there's a Dutch businessman who bought land in Hoedspruit. He called it Zandspruit. What do you know about that? You know the area? Yes. It's still under claim. It hasn't been... it has a claim? Yeah, it hasn't been restored back to us. The whole of Hoedspruit, it's under claim of military because hold on. So the Dutch guy bought land where previously black people were living and they have claimed back that land? The land is under claim as I speak. It's still in court. This is the referral to court. You see? The land claim, the sheriff. Okay. And is this the claim? Yeah, this is the entire claim. This is an endless of people. I mean, it's like here 351. How many people were living on the land where it is now Zandspruit? It's 4,000 households. 4,000? Households, yeah. What we're looking at is to share the land with other people who are there. So you want to live in that? Yeah, we want to live there with the animals. They found the animals there. We're living with the animals. Some of them, they were saving as our food. So why now it should be exclusively for them only? For white people only? Yeah, why? Because they found us living with the animals. So you see yourself living in Zandspruit again? That's our wish, and we want to see ourselves there. Most of our people being there. Not only the rich, even those poor of the poorest who are working in and around the town of Hoedspruit. Yeah. We want them to be settled there in Zandspruit. Terwijl deze Zuid-Afrikanen dromen over terugkeren naar het land waar ze tijdens de apartheid werden verdreven, wordt op Zandspruit Estate naast de 200 villa's ook een hotel gebouwd. En dat zijn dan suites. Over het apartheidsverleden van dit land maakt de Nederlandse projectontwikkelaar zich geen zorgen. Ik denk daar zelf ook wel over na. Alleen, ja, je kan ook sommige dingen te lang over nadenken. Soms moet je ook denken van, nou, dit gaat goed. We doen het. En dan ja, je hebt de toekomst toch niet helemaal in de hand. Of eigenlijk helemaal niet. Maar ik hoor dat er in en rond Hoedspruit heel veel landclaims zijn. 172. Ja, omdat tijdens het maken van het Krugerpark heel veel mensen van het land ook zijn gegooid, of tijdens de apartheid. Er zijn hier rondom het dorp 172 landclaims. En daar zitten dus de grotere estates hier rondom het dorp niet bij. Dus... Ja, je kijkt me aan omdat ik sta te liegen. Die zijn er niet? Nee, er zit op Zandspruit geen landclaim. Er is geen landclaim. Nou ja, ik hoor dat ze er wel zijn. Ik denk dat gedeeltelijk er wel een realiteit ligt in dat hele landreform gebeuren. Maar gedeeltelijk ligt dat ook op een niveau waarin wij niet begrijpen waar het over gaat. Ik hoop alleen en ik denk dat er toch een bepaald electoraat in de regering zit die wel snapt dat het dan met het land ook niet helemaal goed meer gaat. En uiteindelijk ook voor de gewone man resulteerde in nog meer werkeloosheid en nog meer armoede. Dat hoop ik dan maar. En ik denk dat dat ook wel zo is gedeeltelijk. Dat wordt dan, want u bent hier heel veel aan het investeren. Dat zou ook uw probleem worden. Tuurlijk is dat een probleem. Ja. Dit is bijna 100% Nederlandse en Belgische kopers. Zijn er van die kopers die deze vragen stellen aan u? Van, ik lees wel eens wat over de discussie over land, over landclaims. Hoe zit dat hier? Krijg je die vragen? Ja, je krijgt die vragen. Ja. Alleen wat je ziet is dat de mensen die dan te veel vragen hebben, uiteindelijk ook niet investeren. Oké. Nou, en de dus mensen die vragen omdat ze het toch al niet willen? Ja, dat weet ik niet. Of die trekken zich terug omdat ze het ook niet vertrouwen. Ja, of die investeren helemaal nergens in, omdat ze overal leeuwen en beren op de weg zien. Ja. En als mensen er niet naar vragen, begint u er ook niet over? Nee, kijk, iedereen is wijs genoeg. Ik vertel ze wel wat de ins en outs en wat de risico's zijn. Maar het risico dat dit hotel in een landclaim of landjepik gebeuren ten onder zou gaan, is wel zo klein dat geloof ik niet. Wat Hoedspruit laat zien is dat in deze tijden het verlangen naar ongerepte natuur en wilde dieren goud waard is. Maar ook dat zolang dat groene verlangen de kloof tussen de armen en rijken juist verder vergroot,
uiteindelijk voor geen dier, geen boom en geen mens de toekomst veilig is.